Het Gidinga Grani-project van de Baby Mama's Club is gisteravond afgesloten met de prijsuitreiking aan 3 verloskundigen die uitstekende zorg hebben geboden aan zwangeren. Griselda van der Leeuw is als topverloskundige gekozen bij Gidinga Grani. Zij is waarnemend hoofd van de verloskamer in het Diakonessenziekenhuis. Volgens Sharon Crawford, de motor achter Baby Mama's Club, wordt er niet voldoende stilgestaan bij het belangrijke werk dat verloskundigen doen. Ze gaf aan waarom dit project is uitgevoerd. Waarom hebben wij ervoor gekozen om dit project te doen? Allereerst zijn jullie als verloskundigen verbonden aan de doelgroep van de Baby Mama's Club. De Baby Mama's Club houdt zich bezig met moeders, vrouwen met een kinderwens en aanstaande moeders. En sowieso bent u daar een speel in. Vandaar dat we ervoor hebben gekozen om het belangrijk werk dat jullie doen, het mooie werk dat jullie doen, dit jaar een beetje extra te belichten. Omdat wij als samenleving, ook ik, er een beetje licht over gaan. In die zin dus dat we niet bij stilstaan hoe belangrijk het werk is dat jullie doen. Inderdaad, zoals Steven daarnet zei, jullie staan aan de poort wanneer we op aarde komen. En wij willen jullie daarvoor bedanken. Crawford, voorzitter van Baby Mama's Club, BMC, over het Gidinga Grani-project. Amin Daparu, voorzitter van de Surinaamse Organisatie voor Verloskundigen, SOV, ging in op de dag van verloskundigen en de samenwerking met BMC. De Nationale Dag van de Verloskundigen is op 5 mei. Dat wordt elk jaar herdacht vanaf 1992. Ook in Suriname hebben we elk jaar iets eraan gedaan. Dit jaar hebben we een extra tintje aangegeven. Er wordt meer activiteiten georganiseerd. Ook in samenwerking met de Baby Mama's Club. Een hele goede samenwerking gaat. We kijken ernaar uit om verder samen te gaan met de Baby Mama's Club. Amin Daparu, voorzitter van de SOV bij de prijsuitreiking van het Gidinga Grani-project. De tweede en derde prijswinnaars zijn geworden Annemarie Alberg van het Diakonese Ziekenhuis en Suzanne Amadawood van het Sint-Vincentius Ziekenhuis. Griselda van der Leeuw nam uit handen van mevrouw van der Leuf, vertegenwoordiger van het kabinet van de First Lady, haar prijs in ontvangst. De winnaars kwamen elk in aanmerking voor een award en een pakket.